daar leuk, vanaf de weg gezien. Nee. Hallo. Hallo. Bas van der Zwaan. Hi. L1, programma Onderweg. Hallo. Hallo. Bas van der Zwaan. Bent u foto's aan het maken of zo? Ja, wij waren een wandelroute aan het lopen. Wij gingen samen lunchen. Ja. En we zijn hier even... We willen eigenlijk thee gaan drinken hier, maar... Ja, dan is het dicht. Ja, is het dicht, dus, ja. ja. En het ziet er zo leuk uit. Ja, Ja, precies. het is een leuk zitje, man. En het is mooi weer. Ja, Misschien wel de laatste mooie zomerdag. Ja, dus wij dachten we gaan erop uit. Komt u uit de buurt? Ik woon hier zelfs, maar zij woont hier niet, dus ik was de omgeving een beetje met haar aan het verkennen. Bent u vriendinnen? Ja, Ja. collega's en vriendinnen. Collega's en vriendinnen. Ja. Maar u bent uit Milsbeek. Ja, ik woon in Melsbeek. Kennen we dan ook platpraten of zo? Ja, zeker. Ja? Kan ik wel een beetje, ja. Ja, een beetje. Een beetje anders dan jullie, denk ik, maar... Ja, maar dat maakt niet zo goed. Oh. Dat maakt niet zo goed. Dat maakt niet zo goed. Nee, ik ben zelf ook ik ben zelf een Noord-Limburg. Oh, kijk. Ja, wat ben jij eigenlijk, Pascal? Ja, ook Noord-Limburg. Ja, maar jij spreekt het niet, hè? Dat wil je niet horen. En dan hebben we er nog een uit Montfort. Uit Montfort. Montfort. Of de stappen. Ja, nou kijk, hey. Ja, dat weten we nog wel, hè? Ja, ziet je Formule 1 fan dan? Nou, mijn man wel, dus ik krijg er wel veel van mee, maar... Ja, precies. Hè? Ja, jammer. Mijn Oh. man ook. Ik soms zitten met hen door. Ja, u heeft ook zo'n man. Ja. En u kijkt dan af en toe wel eens mee. Ja, daar kijken we natuurlijk mee. Maar eigenlijk interesseert het u geen Ah, jawel, ik Beat. vind het wel Ja, leuk. wel. Ja? Toch wel. Ja, Moet wel, ja. hè. Zijn auto moet alleen niet zo vaak kapot zijn, hè? Ja. Maar ja, daar hebben wij niks over te zeggen. Ah, misschien rijdt u over 2 jaar ergens anders. De geruchten gewoon volop. Hey, Milsbeek. Ja. En waar komt u vandaan? Ik woon in Groesbeek. In Groesbeek. Ja. Dat is net over de... Ja, Ja, u woont eigenlijk net verkeerd, hè? echt. Het Gelderland, hè? Het Het is Gelderland. heel erg lang inderdaad. Ja. Maar Groes- net in de grens, toch? Ja. Maar Groesbeek is ook wel heel mooi, hè? Ja, het is wel mooi. Berg en dal. Heel berg en dal allemaal, ja. Het is wel een heel groen. En u bent dus collega's. Mhm. Dus je hebt elkaar via het werk leren kennen? Ja. Ja. Wat is het voor werk? Ik werk in Nijmegen bij Sint Maartenskliniek. Bijzoer! Volgens mij moeten we dukker in Milsbeek Ja, ik komen. wou zeggen. Ja, het was een stille hint. Het was een stille hint, ja. Eindelijk zien ze eens een keer in Milsbeek. We zien ook bewust eens een keer gans naar boven gereden. Want we zeiden van we moeten weer eens een keer richting Mookmeerdelaar, Milsbeek, Plasmolen. Ja. Hey, Zijn jullie daar ook het natuurgebied alleen geweest daar? nee, nog niet. Nou, daar fietsen Dat een is hele ook hoop mooi, mensen, ook ja. wandelaars altijd. Is het een beetje neerontwikkeld, een natuurgebied? Ja, dus de laatste jaren is dat eigenlijk steeds een beetje meer teruggegeven aan de natuur, zeg maar. Dus, Zo heet het tegenwoordig, ja. Ja. Teruggeven aan de natuur. Dus ik vind het een mooi gebied. Lopen er ook van die koeien in Er het lopen rond? ook koeien. Ik zei die hoop ik dat ik niet tegenkom, maar we zijn ze ook niet tegengekomen. Daar ziet geen eens zo kapot van, van die daar grote ook niet beesten, van. nee? Nee. En goed, uit kieken was ze laps natuurlijk, dan hè, nog, in ook verband dan met, nog, ook dan als ze nog. goed, Ja. nou ja, goed, de wandelschoen Ja, aangetrokken. we zijn er helemaal klaar voor. Hè? Hey, Sint Maartenskliniek, Ja. waar leed die? In Utbergen. In Ubbergen. Zij En is bezijden Nijmegen. is dat een ziekenhuis gewoon? Of Is wat is dat? Het is een Orthopedie, kliniek hè? voor orthopedie, revalidatie. Validatiekliniek. en reuma. Ah, zo. Ah, reuma. Maar dat is ook waar mensen voor nee, heupen en knieën naartoe Ook, gaan. ja. Ah, Maar wij zitten op de revalidatiegedeelte. dus als mensen geopereerd zien, dan Nee. gaat geen met ze aan de slag? Nee. Je moet het zien dat mensen uit een ander ziekenhuis bij ons komen revalideren na een hersenbloeding of een amputatie Oh. of een ongeval of Ongelukken en zo. MS of weet ik wat voor ziekte. Maar dat zien dus dat mensen- zijn klinisch worden ze dan opgenomen. Zeg maar. Ja. Het is geen dagbehandeling. En dat is Er dan... is wel dagbehandeling, maar wij doen het klinische deel. Maar dat is dus redelijk snel nog nadat, nadat ze het ongeluk hebben gehad Ja. of de Enkele hersenbloeding. wel, Of... Ja. Maar dat zijn dus mensen die getraumatiseerd zijn vaak ook. Zeker. Ja, zeker. Ja. Maar dat hebben ze ook daar, hè. Voor in combinatie dan krijg je psychologiehulp en maatschappelijke werkhulp. Ja, en dan alles wordt er gewoon alles opgezet, en een krijg je. pakket of zo, ja. Ja. Is het leuk werk? En wel leuk, zeker. Is het dankbaar werk? Zeker. Dus vooral die contact met de mensen, hè. Ja. En dan hoor je verhalen en de patiënten, ja. Ja, we zitten niet meer aan het bed, of in ieder geval ik niet meer. Ik zit niet meer in de zorg aan bed, heb ik wel altijd gedaan. Maar
een gegeven moment begon mijn lichaam te protesteren, dus ben ik wel op dezelfde afdeling gebleven, maar werk ik nu als afdelingssecretaresse en opnamecoördinator. Dus ik heb maar wel met dezelfde patiëntencategorie, dat ligt me gewoon. Het lichaam begon te protesteren in de zin van ja, mensen tellen en zo. Ja, ik kreeg gewoon te veel lichamelijke klachten, dus ja. Want hoe lang heb je dat werk gedaan in de zorg? Dik 25 jaar. Aan het bed? Ja. Ja, en dat hakt erin, hè? Ja. Want dat Ja. is echt zwaar werk, Ja. hè? En daar is ook de reden geweest dat ik zei, ik kreeg meer het verzoek van ja, dit moet je gewoon jezelf niet aandoen. Maar ja, wat ga je dan doen, hè? Dat is dan de vraag. Ja. Dus toen ben ik daar omgeschoold en dan ben ik daar eigenlijk in dezelfde functie, nog hetzelfde contact met de patiënten, maar aan de andere kant. En een stuk minder belastend. En een stuk minder belastend, ja. Ja. Want daar ging het uiteindelijk En wat doet u precies? Staat u wel aan het bed? Jij niet. Ik ben afdeling met Indirect. werk. Wat bent u? Afdeling met werk. Ik ben rondom de bed, kan ik Ja, zeggen. afdelingsmedewerkers, Ja. verzorgen alles rondom het bed. Ja. Houden het schoon, maken de bedden op, Ja. niet patiënten wassen aankleden. Niet patiënt, zeg nee, maar. dat niet. Alleen de kamer. De kamer, de douches, Alles, alles. alles schoonmaken. En, alles, de Maar afdeling, dan allemaal. maak je natuurlijk ook regelmatig praatjes met patiënten. Ja, zeker. Ja. Sommige zijn wat minder praatjes en andere zijn wel, hoe kan ik dan zeggen, mensen die zijn heel positief in hun situatie. Ja. Toch? Ja. Ja? Ja, zeker. Ja, en dan kan je ook leren, hè. Ja. Dus het is niet zo dat je heel druk met mensen geconfronteerd wordt die echt in zak en as zitten. En zeggen Dat van gebeurt ook natuurlijk. Hè. Het is natuurlijk niet allemaal... Maar weet je, ze hebben lotgenoten, ze hebben contact met elkaar. En daardoor beuren ze elkaar ook weer een beetje op. Hè. Het is echt wel... en zeker als er wat meer jongeren zijn, de jongeren trekken met elkaar op. Die hebben toch meer steun aan elkaar en die gaan toch weer leuke dingen doen samen. Vaak blijven daar vriendschappen uit voortkomen, ja. Dat zie je heel vaak. Zoals Ja. in jullie geval Ja, ook. bijvoorbeeld. Maar Ja. dan Ja, via, bijvoorbeeld. als collega's zijn er, maar ja, het is een gemeenschappelijk iets. En dat schept dan een band. Mensen hebben hetzelfde meegemaakt in grote lijnen. Niet iedereen Huur ze nog wel natuurlijk. eens wat terug van Ja, zeker. ja, van Ja, patiënten die zeker. gerevalideerd hebben en die Die dan... komen nog op controle op de poli en dan komen ze altijd Ja, nog ja, even ja. langs. Ja, weet je, en die mensen liggen er 2-3 maanden. Dus ja, die ken je terug als die Ja, weer een ja. keer op bezoek komen. Heb je wel eens... en dan is... moet ik dicht zeggen? Ja, Dan zeker. heeft je misschien meer ervaring aan het bed met patiënten als de collega. Anita zeker. Heb je wel eens meegemaakt dat een patiënt binnenkwam waarvan ze zei van... met alle respect, daar geef ik geen 5 cent meer voor. En dat het op een wonderbaarlijke manier Ja. dan... Ja, dat komt voor. Dat je echt denkt, dat gaat nooit goed komen en dat komt helemaal goed niet. Maar iemand die dan helemaal in elkaar zit en dan toch enigszins lopend weer eruit gaat. Of rechtop zittend is dan al een heel... En weer wat meemaakt wat er om hem heen gebeurt. En waar leed dat dan gebeurt. aan? Leed dat aan... Ja, weet je, soms is het stuk ook spontaan herstel nog wat er uiteindelijk toch komt. En mensen een keer die eerst langdurig bijvoorbeeld in een herstelhotel geweest zijn, dan toch ver genoeg zijn om te kunnen revalideren. Ook al duurt het dan, is dat pas na een half jaar. Maar die mensen die... En een herstelhotel, is dat vooral om aan te sterken? Of ja, zo? en Voordat omdat ze dan nog niet zo ver zijn dat ze dan revalidatie Ja. aan kunnen. Ja. En die komen dan later, in een later stadium. Maar dat is natuurlijk nooit meer de hele winst zoals je in de beginperiode meemaakt. Zeg maar, als je iemand sneller opneemt en sneller behandelt. Heb je het altijd het werk los kunnen laten op het moment dat je naar huis toe ging? Meestal wel. En Ja. wanneer niet? Nou, als het toch jonge mensen heb je toch wel eens iets waar heel veel meer aan de hand is, dat je dat toch wel een stuk meeneemt. En ook van mensen die heel emotioneel zijn, dat je denkt van ja, je zou het ook allemaal maar op je brood hebben, ja. Dat is ook zo. Maar het is gewoon dankbaar werken. Daarom ben ik er ook nog blijven hangen, zoals ik al lang weg geweest. Ja, ik vind het gewoon leuk werk. Anders was ik er al lang weg geweest, omdat... Als het specialisme je niet ligt, Ja, maar heeft dat misschien ook iets te maken met de afkalving binnen de zorgsector? Wat voor veel mensen die in de zorg werken enorm vervelend is. Maar vanwege de leuke dingen, hè, omgang met leuke collega's, waar je dus ook op een
een dinsdag mee kunt gaan wandelen of zo. Die toch veel voldoening geven, dat dan toch weer de zaken een beetje in balans houdt. Ja, weet je, ik heb het werk gewoon altijd leuk gevonden. Er zijn leuke dingen, maar er zijn minder leuke dingen. Maar je moet iets zien. Ik kan nooit tegenzin aan mijn werk. Nou, dat is echt genoeg, denk ik. Ja. Ik heb daar nooit. Ik zeg van vandaag, nee, heb ik nooit. Ook niet na zoveel jaar. Ook niet na zoveel jaar, maar mis je het aan het bedstoel niet? Jawel, heb ik heel lang gemist. Want ik doe dit nou inmiddels alweer een jaar of 7, denk ik. 8. Maar ja, je hebt toch dat contact nog. Dus ja, het is niet zo dat je de patiënt niet meer ziet, zeg maar. Ja. Want dan blijf je toch in contact. Ja, Hè? ja. Want ze komen naar jou toe, Ja, naar de ze balie. komen naar mij. Ze en komen heel veel naar de allemaal. balie. Ja. En hoe, Ja. jullie zien elkaar elke dag op het werk? 3 keer in de week. 3 keer in de week? Minimaal, hè? Ja. Ja. En dit is een regelmatig iets? Samen wandelen? Niet alleen wandelen, maar Maar wij proberen toe, wel ja. gewoon... Ja. ja, nou, dus nu hadden we zoiets, nou doen we een rondje Milsbeek, een rondje Gennep. Dus, ja. Laatste vraag, Ja. maar misschien wel de allerbelangrijkste. Waar gaat je nou in godsnaam koffie drinken? bij Babbels in Gennep. Daar gaan we dadelijk naartoe. Ja. Oké, ik zou zeggen, dames, ontzettend bedankt voor Dankjewel. Dankjewel. We hebben in ieder geval alweer iets opgestoken over het Goed zo. wereldje van revalidatie. Ja, nee, absoluut. Ja. Nou, graag gedaan.